In Nederland hebben 3,3 miljoen volwassenen moeite met lezen en schrijven. In de weken van lezen en schrijven is er extra omdenken van dit probleem. Ook in de Westereen zet de Bibliotheek Noordoost-Friesland hem volop in om mensen verder te helpen. Net alleen nog in deze weken, maar ook alle wazen te man. De week van lezen en schrijven is er natuurlijk, maar ik ben consulent basisvaardigheden. Dus basisvaardigheden is net alleen nog lezen en schrijven. Dat is ik rekenen en dat binnen digitale vaardigheden, de gezondheidsvaardigheden en de financiële vaardigheden. Dus iedere waasje oefenen we met de meesten deze vaardigheden in de bibliotheek in de Westereen onder andere. Geria en Rahazet komen alle weken naar je taalhuis staan. Voor haar is het een mooie manier om de Nederlandse taal beter in de macht te krijgen. Ook al is dat net altijd lieke makkelijk. Ja, een deurmat is een mat die voor de deur ligt. Er is altijd moeilijk, maar elke keer leer je stap voor stap. Eerst makkelijke woorden, daarna heeft een andere woorden. Dan weten elke keer anders. Ja, lange ja. In het begin dat was moeilijk, maar eigenlijk nu is het beter geworden. Ik kan een beetje communiceren met mensen. Naast dat er het werken wordt, is er ook een feestelijk moment. Het Digitaalhuis is officieel certificeren. Wethouder Wiebe Strikweda kan deel om dat moment met haren te vieren. Het zijn allemaal dingen die we nog niet kennen, die we moeten leren. En voor jullie, heel veel aan deze tafel, een stapje in een nieuwe... Alle bibliotheken hier certificeerd te wezen als digitaalhuis. En de Westereen is eigenlijk de enige bibliotheek die dat nog net doet. Dus voor u is het heel mooi dat we dat nou binnen. En dat betekent voor u dat we gewoon de waardering hebben voor het werk wat de vrijwilligers, wat de docent van Veerda doet. Iedere week weer eigenlijk, dat we dat goed doen.